Tellegen leest Toen niemand iets te doen had. Op een warme dag, toen niemand iets te doen had en iedereen min of meer slaperig uit zijn raam hing, voor zijn deur zat of aan de oever van de rivier in het gras lag, liep de eekhoorn van huis naar huis om te zien of er misschien iemand was die zin had in een avontuur. Een avontuur? Vroeg het aardvarken, geeuwde, deed zijn ogen dicht en begon te snurken. Zin in wat? vroeg de pelikaan, vouwde zijn vleugels op, legde zijn hoofd tussen zijn schouders en droomde al van niets. Ik zal erover nadenken, zei de snoek, en hij liet zich naar de bodem van de rivier zakken, waar de eekhoorn zelden kwam. Er was niemand die aandacht had voor de eekhoorn, niemand die niet moe werd bij de gedachte aan een avontuur toen zei de eekhoorn tegen iedereen die hij tegenkwam ik ken een raadsel o oh, zei de olifant wat krijg ik als ik het raad dat weet ik niet want je raadt het nooit dan raad ik niet zei de olifant het is wit en maar de olifant rolde zijn oren op en zei ik raad toch niet het is wit en heeft zei de eekhoorn even later tegen de reiger maar de reiger schoot uit het riet omhoog en verdween uit het gezicht. De eekhoorn liep naar het strand. Het is wit en heeft vier kanten. Het komt alleen s ochtends voor, ruikt naar hars, knerpt, valt soms om en is meestal vrolijk, zei hij zo vlug als hij kon tegen de haai die in de branding lag. Maar de branding ruiste. En de haai verdween in een grote golf en wilde niet aan het antwoord denken voordat de eekhoorn gezegd had wat hij voor de goede oplossing zou krijgen. De eekhoorn werd bedroefd. Hij had niets om weg te geven. En bovendien was hij bang dat het antwoord op het raadsel dat hij ooit eens van de raaf had gehoord niet goed was. Het antwoord was: De walvis. Maar volgens de eekhoorn knerpte de walvis niet. Hij hoopte maar dat niemand het ooit zou raden. De zon stond hoog in de lucht en er was niemand meer die nog iets anders wilde dan slapen of sluimeren. De eekhoorn zocht een koele graspriet op, vleide zich daaronder, sloot zijn ogen en droomde van een rode ijsberg die over zee aankwam drijven en die hij helemaal alleen mocht opeten. Al dromend zuchtte hij van genot.